Ruurhoef is een modern melkveebedrijf, akkerbouw en kaasboerderij. Daarlangs ontvangen we ook zo'n 13.000 tot 14.000 gasten per jaar die op de boerderij komen, die een workshop komen doen of een picknickerij. Dus ja, we hebben veel gasten die bij ons komen kijken hoe wij het hele proces doen. We proberen ons eigenlijk altijd te onderscheiden ten opzichte van andere producenten. Dat doen we middels het voer, samenwerkingen met andere partijen. De familiekudde zijn we ook mee begonnen. 4 jaar geleden, dus dat betekent dat de kalfjes 60 tot 70 dagen zogen bij de moeder en daarna worden ze gespeend. En ja, dan heb je toch meer het natuurlijke. Als mensen ergens moeten werken waar ze niet naar hun zin hebben, produceren ze ook niet maximaal. Dat is voor dieren precies hetzelfde. Als je ze goed kunt laten eten, fijn omgeving kunt geven waar ze goed kunnen functioneren, krijg ik er een goede zin van en de koeien natuurlijk ook. Dit zijn de eerste sojabonen die we dit jaar geoogst hebben. En dat doen we dus omdat we zelf onze eigen ruwvoer willen telen. Waaronder ook de mais, dus versnijmais, maar ook de gemalen mais. Omdat dat eigenlijk de krachtvoervervangers zijn in de plaats van andere krachtvoeders. Dus dat we zo min mogelijk voer van buitenaf hoeven te halen. En dat we ook zeker weten waar het voer vandaan komt. Know your God, know your God. Wij zeggen hier altijd van grond tot mond, dus het begint in de bodem, dus het bodemleven is heel belangrijk. En uiteindelijk komt wat er in de grond zit ook in de plant en ook in de koe. En wat de koe eet, komt uiteindelijk ook in de melk. Door die visie die wij daarop loslaten, hoe wij de koeien voeren en hoe wij met onze dieren omgaan, kunnen we dus ons ook onderscheiden met onze kaas, met onze producten. Bijvoorbeeld de Golfitti, dat is een kaas die van nature 30% meer omega 3 en 6 bevat dan gangbare kaas. Bij 70 gram kaas per dag heeft hij een positief effect op het cholesterol. Ik ben nu de vrommel aan het duwen en dat zorgt ervoor voor de dikte van de kaas. En dit is verder nog de wei, die wordt weer opgedronken door de kalfjes hier op het bedrijf. Omdat er gewoon nog heel veel goede voedingsstof in zit. Ja. Dus dat is eigenlijk zonde om weg te gooien. Nu zijn we op het punt aangekomen dat de vrommel zover klaar is om in de vaten gedaan te worden. Dit wordt de kaas uiteindelijk over 6 weken. Deze stap van het kaas maken is het keren van de kazen onder de pers. En dan blijven ze hier nog 24 uur staan. En dan gaan ze morgen vroeg in het pekelbad. En dan hebben we heerlijke jonge kaas. Ja. Voor de toekomst willen we toch ons eigen steeds proberen te blijven onderscheiden met de ontwikkeling van nieuwe producten. En ook een goede balans te kunnen vinden voor mens, dier en milieu. En ook naar de consumenten luisteren, maar ook te kijken van, dat we daar niet te ver in doorslaan, want de economie moet ook blijven draaien. Dus dit samen voortzetten als familiebedrijf, dat is onze grootste uitdaging. Houdoe, tot ziens.